ganze stukspel van Geleen. Dat is de Kongo, dat is de Kongo. Ja, Thijs. Aan alle zo'n dingen kunt langs en weet. Maar dat eend, dat willen we gerne net voor ons stellen. Maar de wedstrijd zijn op die slok, hè. Ook ik heb al een paar minuten gekeken. Doe eens een paar minuten gekeken. En als we op elkaar gaan, heb ik ook al een paar minuten gekeken. Maar gewoon het ook doen. Jongens, we gaan Thijs nog één ding bezorgen. Met z'n allen, maar dan ook met z'n allen. De ganse jeugd wat die zegt. De jeugd, die komt chauffeur. Mannen, kom een chauffeur. We gaan één grote polonaise maken. En Thijs, stel op voorop. Muziek! Mooi Thijs en de jeugd gaat weer hier naar boven hebben.
pannenkoekstand. Want we hebben nog een verrassing voor je. Er zijn twee hele goede vrienden van dich. Die gewoon dich gaan brengen. Morgen in de buitenmars als opmars voor Rick en Paul. Beste Thijs, gewoon met je kallen. Ik denk dat we met z'n allen kunnen terugkijken op een geweldig seizoen samen met dich. En ik vind het geweldig, lieve kunnen zijn, ik zie dit jaar voor echt aardig groei is. Van een vlijige mensen die net gewoon veel op de Polonaise gaan. Menig café op de kop heeft gezet. En kregen jullie allemaal aan het dansen. De wedstrijd gewoon heel graag sleten. We hadden de koepelkampioenen van de dag. En zelfs ook in de laatste avond. Dat is lang op die plekken dan niet. Dat weet je wel een applaus waard, hè? Goed, en de wedstrijd hebben we al een paar keer afschiet genomen van een mee en nog. En dat is wat hij met gehoord. Het gaat door. En daar ging gewoon nog het anders aan vast, maar dat is heel afhankelijk van het ging wat veel doen. Dus het is voor mij christelijk, hè? Maar dat wil ik nog eens even zeggen. En daar hebben we dadelijk nog een tweede verrassing voor. Thijs, het waren 3 korte weken samen ons twee. Het waren 3 mooie weken. Ik hoop dat jij sowieso vooral samen met Rick een mooie seizoen hebt gehad. Meer horen ga ik niet zeggen, dat heb ik vanmorgen op de koffietafel al gedaan. Maar we gaan zo meteen even zelf voor wat zeggen, dat ik wat wil zeggen. Maar we hebben zo meteen wat anders voor je gehad. Zoals ik net al zei, met Thijs wel meer een visje moet doen. En Thijs zegt altijd veel op, dus ja, je mag ze met niet veel doen staan. En we gaan nu weer, de laatste keer samen met z'n allen, de tent op zijn kop zetten. Ja? Goed. De Polonaise wordt een mooie warming-up, maar dat gaan we niet doen. We gaan een stapje bier. Want je weet het misschien niet, maar ook Thijs heeft dansles gehad. Daar heb ik gedanst bij die dansmediekers. Ja. En hij heeft zelfs breakdance gedaan. Je weet dat in deze outfit besparen. Maar we gaan even met z'n allen dansen, dus je mag met z'n allen gaan staan. Heel simpel, ook jullie achteraan in de zaal. Het is niet zo heel moeilijk. We gaan, ik zal het 1 keer veel doen en dan wil ik aan de DJ vragen om de muziek in te zetten. Wenn der Maibaum wieder an der Platz steht, wenn der Maibaum wieder an der Platz steht und sich alles um den Maden dreht. Oké, super. Dan gaan we dadelijk met z'n allen doen. De mensen doen zich heel even de game af. Dan gaan we met z'n allen los. Afgesproken? Ja! Oké, Matthijs? Vuur op. Von die Maden drehen. Wenn der Maibaum wieder am Dorfplatz steht, wenn der Maibaum wieder am Dorfplatz steht und sich alles um die Maden dreht, und sich alles um die Maden dreht, wenn sie ihre heißen Dirn und zeigen, wenn sie ihre heißen Dirn und zeigen, und wir burschen uns die Augen rein, und wir burschen uns die Augen rein. Auf geht's, jetzt ist wieder so.
is eruit. Kom, zeg me nog een beetje lief, is er aan wie hij komt. Tanz mal Wünschiger oder was ist mir lieber an wie hij komt. Schau mir in die Augen, Kleine, du bist der Gott auf einer Rock wie hij komt. Drei um, bis der Tag vom Kopf. Komm, check mir noch ein bisschen lieb, jetzt ein bisschen an wie hij komt. Tanz mal Wünschiger oder was ist mir lieber an wie hij komt. Schau mir in die Augen, Kleine, du bist der Gott auf einer Rock wie hij komt. Drei um, bis der Tag vom Kopf. Paul Rick en Prins Thijs de Tweede. Ja man, ik moet volgens mij eerst de prins aankleden, dat ik ook de prins moet kleden. Dat zit wel tegen de heen op, maar is toch anders. Wacht hier eens even, de Polen aangedaan is.